Wetenschap Friesland is begonnen met het controleren van de veenkaarten. Door alle warmte van de laatste tijd is de groen flink droog geworden, waardoor de kans op verzakkings en scoren groter wordt. Mochten bij de inspectie scoren ontdutsen worden, dan verheegt het wetenschap de kaai met klei. Een keukenstudio in Houderwijk had juist een skee op rond bron. Na alle gedachten is Wjeljocht inslijn. Het wie geen uitslaande bron, maar het zit in het plafond. Onder de keukenzaak zit ook het fietsmuseum vast. Dat reken wetenschap op doen en kan voor eerst net iepen. De medewerkers van Omroep Friesland vieren met radio- en televisiespots actie voor het behoud van een zelfstandig omroep. U's taal, u's omroep. De medewerkers maken haar slim zorgen hoe het Fries en wat in de toekomst bepaalt wat er op de omroep uitgestuurd wordt. Er leidt nu een plan waarin de Omroep Friesland met RTV Noord en RTV Drenthe onder één bestuur komt. De eerste volslijne triathlon in Friesland is won door Jeroen Tibi van Callenzoog. Hij die in 9 uur, 31 minuten en 4 seconden hoe de Friesman triathlon in wijs. Een volslijne triathlon bestaat uit 3,8 kilometer zwemmen, 180 kilometer fietsen en 42,2 kilometer draven. Wie de vrouwelijke kaam gekeken Venema Fiesta-litten zoals het door de streek. Joen heeft vandaag opklarings en rustig waar met plaatselijke mistbank. De temperatuur leidt om de 14 graden heen. Morgen op na je simbedij met een soort zinnen, later kans op wat tonger. Het wordt dan zo'n 24 graden.